En we beginnen met het bericht dat er hoge straffen zijn opgelegd voor de daders van de moord op Toon Brood. Dat gebeurde gisteren in de rechtbank. De rechter heeft straffen opgelegd aan 4 personen die betrokken zijn bij de moord op de Nederlandse marechaussee Toon Brood. 31 mei vorig jaar werd hij doodgeschoten in zijn huis aan de Reigerweg. De rechter benadrukte dat de daders meedogenloos te werk zijn gegaan. Ze klommen iets voor middernacht over de muur van een huis, gemaskerd, gewapend, met het besef dat de kans heel groot was dat er mensen in huis waren. Op het moment dat Toon Brood ze 3 mannen aantraf, is er meteen geschoten. Ze hebben daarna de vrouw tegengehouden om niet naar haar stervende man te gaan. Ze hebben spullen uit het huis meegenomen. Volgens de rechter waren er weinig verzachtende omstandigheden en zijn ze vooral meedogenloos te werk gegaan. Dat heeft ertoe geleid dat er hoge straffen zijn opgelegd. Amon Frey had 9 maanden eerder iemand vermoord, Tahir Jansen. En voor deze 2 zaken, hij was betrokken bij de moord op Brood, heeft hij 26 jaar gevangenisstraf gekregen. Ivano Martina is degene die daadwerkelijk Brood heeft doodgeschoten. Hij heeft 18 jaar gevangenisstraf gekregen. Claverjon Nocento die heeft 16 jaar cel gekregen. En alleen de chauffeur, Clenson Zimmerman, heeft minder straf gekregen, namelijk 30 maanden, waarvan 6 maanden voorwaardelijk en een proeftijd van 3 jaar. Hij zat tijdens